De verkepen eigenlijk binnen sowieso wel een trede stegen ten opzichte van normaal. En wat ik al inhoud eigenlijk dat wij vaker met rieden en dat komt dus gewoon een beetje. Want dit ging jou net onkomen toen dat mensen hier beginnen zo'n te hamsteren? Nee, totaal net. We zien wel in de gaten de prijs giet omhoog, daar reageren ze wel op. Dus er zullen wel her en der mensen komen die willen het voor een hoge prijs hebben of gunstige prijs. Maar dat ze al zo snel kwamen om de autootjes vol te gooien, dat hadden we net verwacht. Nee. En net alleen nog de auto's worden vol tankt. Meesken slepen ex sherrycans en tankjes mee naar de pomp. De run op brandstof liep het mij door de oorlogsdreiging in Oekraïne hield die groter te worden. Wiels de prijs ek de pannen uitriest. Heel Nederland kennen weinig ontwannen, alleen nog de accijns en de BTW. En verder is het elke dag gewoon een dagprijs. En het is wossa, giet de oerdag de prijs omhoog. Dan is juist dat ik gelijk dat we misschien wel een 2 dagen later of zo alweer een prijsverhoging krijgen. En dat kan wel tot 3 of 4 keer op een dag verhoren. En het is juist vaak omheen wel en dan gaat het wat langzamer. De inval van Poetin in Oekraïne had wel enige invloed op de brandstofprijzen, maar ook het einde van de lockdown speelt erin mee. Om volle meer mensen nou weer tanken is de vraag heger en maakt het aanbod dus eerst ook weer op peil komen. En natuurlijk wie de hele tijd al de dreiging van Oekraïne was, dat de prijs omhoog stuurde. Ja, nou is het toch, is hij erin vallen en dat merkt ik dat de prijs nog iets steeg, maar het is op zich nog net zo gigantisch tegen. Toen hij naar binnen in de Oekraïne gegaan is, dan eigenlijk dan dat het tevoren alweer. Dus de dreiging eigenlijk het al volle meer, maar de prijs die eigenlijk dan aan de inval. Fijke had nog wel een advies voor de hamsterende medemens. De liters die nou verkocht worden in Nederland voor deze prijzen lezen hier al lang. Dus we kennen ons echt wel in Nederland wel even redden. Ja? Dus jouw advies is hamsteren nog maar net? Het is nog nog te petit. Dan pak ze alleen nog een beetje een prijswijziging maar die er nou is. Maar dat is eigenlijk, eigenlijk nog net zo gigantisch groot.